So. Yeah? Yeah. Yeah. En die neemt op, hè? Deze neemt op. Hij is rood daar. Ja. Yeah. Of daar is die rood. Zo. Wasstraat nummer 28. Een priemgetal. Tenminste, volgens jouw definitie van een priemgetal. Ja, dingen die door andere dingen te delen zijn. Ja. Jezus. Heel veel cijfers in kunt priemen. Wie was er nou die dat zei? Oh, wat hebben we? Ik vind wel dat we... Want het is een zonnige dag. Het is bevrijdingsdag. Ja. Dat is wel een mooie dag. Ja, inderdaad. Dus, ik ga ook... vandaag ben ik van Zielis. Ik heb namelijk de van Zielis bril op. Okay. Want het is ook heel erg zonnig. En... Dus. Nou ja, en mooie dingen, hè? Feest vieren. Dus ik heb dan wel een mooie om mee af te trappen. Kom namelijk, op. Afgelopen dinsdag bestond het web 20 jaar. Jee, gefeliciteerd. Gefeliciteerd, ja. CERN. Dat is natuurlijk fantastisch. Dus dat is... Meneer Brennersley. Ja, die heeft toen bedacht... die heeft toen iets bedacht wat... Daar had hij een paper over geschreven. Uh-huh. En zijn begeleider, of weet ik veel, die zei... Zijn stagementor. Wat zei nou precies? Laat het eens zien. Vaag maar veelbelovend. Oh, oké. Okay. Wauw. Ja. Dus het ontbrak hem ook de begeleider niet aan inzichten. Ja, ik dacht van, het is een beetje vaag, maar het zou wel eens wat kunnen worden. Ja. Maar dat was niet de uitvinding van hypertext, hè? Dat bestond daarvoor al. Nee, dat bestond al lang. En je had al allemaal van die... je had al andere dingen, maar het verschil... En Gopher had je ook. Oh ja, tuurlijk, ja. Het verschil met het web is dat... het is open. Oké. Okay. Dat is dus het eigenschap. Het was gratis. Ga maar gebruiken. Open als in... geen rechten. Als je beschikking hebt over de infrastructuur of daarop kan, ja. dan kan je doen wat je wil. Ja. Oké. Okay. Ja, en dus wat je in het begin had, was dat mensen hadden geen webbrowser. Mm-hmm. Maar die hadden dan bijvoorbeeld wel een URL, een webadres ja. van een website. En die konden ze die URL mailen naar de server op... Waar de eerste website op stond. Ja, ja. En dan kreeg ze een mailtje met de inhoud van die URL. Oh, wauw. Dat is toch fantastisch? Dat is inderdaad. Dat is een beetje als Gopher vroeger inderdaad. Het vroege web was dat. Jongens. Ja. Ja, dat wist ik niet. Ik wist wel dat... Want vroeger heb ik een beetje gespeeld in de BBS-tijd. En toen had je al documenten die linkten naar andere documenten. Ja. Maar dat was allemaal op dezelfde server ook. Okay. En het mooie van het internet is natuurlijk dat je ook kan verwijzen naar andere interessante... Nou, niet het internet, hè? Het web. Het web, sorry. Ja. Het web inderdaad. Want het internet dat bestond er natuurlijk het al lang. Dat is TCP, e-mail, dat is alles. Dat is alles wat... en het web was specifiek het protocol HTTP ingezet voor het transporteren van... HTML-documenten. Ja. Of Markiplier. Ja, dat soort dingen. Ja. Maar heel erg tof inderdaad. Ja, bijna de definitie van het begin van informatievrijheid. Ja. Ja, maar juist ook door te zeggen van... het is open, er mm-hmm. zitten geen rechten op. We willen niet dat je ervoor betaalt. Mm-hmm. Het is gewoon beschikbaar voor iedereen. Dat heeft natuurlijk ervoor gezorgd dat het zo'n groot succes is geworden. Ja. Ja, het creëren van die structuur, dat was belangrijker dan ja. de rechten en dat soort dingen. Ja. Of misschien vonden mensen het gewoon heel tof om erop te staan. Het idee was ook echt het was een read-write web, hè? Mm-hmm. Dat was zijn gedachte. Okay. Wat we nu vooral zien is dat het een read web is. Ja. Met vooral veel informatie halen. Het idee, en browsers die kunnen niet vanzelf dingen publiceren. De eerste browser... Dat was ook een text editor. Dus daar kon je tegelijk in typen als in... Je kon het internet direct bewerken. Maar, ja. maar alleen je eigen documenten nemen. Ja, dan. Waarschijnlijk. Ja, ja precies. Ja. Maar dat was het idee, dat op die manier zou werken. Ja, vroeger was het ook een soort van... Ik weet nog, toen ik mijn eerste website maakte... Dat was ergens op mediaport.org... Ik weet niet of dat de eerste was. Nee, het was waarschijnlijk op de hogeschool ergens op een server. En
Het was zoiets als als optreden bij een televisieprogramma, weet je wel. Jij had als een van de weinigen in Nederland, had je daadwerkelijk een plek waar je verhaal stond en iedereen kon erbij. Je deed iets op het web, ja. En dat was... Ik weet nog wel, een vriend van mij, uniek? Die haalde een... Die belde mij, denk ik, op een gegeven moment. Schreef een brief. Of misschien wel sms. Nee, toen had ik nog geen mobiel. Nee. Of net wel. Nou ja, whatever. In elk geval, hij... Nee, dat zal wel via mail zijn geweest. 2000 wat? Ik denk begin 2000. Ja, ja. Of misschien nog wel in 99. Nee, het zal 2000 zijn geweest. Toen belde hij me. Er staat een foto van me op het internet. Had ik meegedaan aan een fotowedstrijd om een luxe safari te winnen. Oh, wow. Maar het ging hem niet om dat hij de luxe safari zou winnen. Het ging hem erom dat er een foto van hem op het web stond. Ja. En dat was toen nog lastig, was dat. En dat was wat een thumbnail die zo groot was of zo? Ja, nee, wat zo, dat weet ik niet. 3 pixels. Dat was, klein, 600 pixels waarschijnlijk. Ja, ja. Maar... 2 kleuren. Toen had hij ook nog gewonnen. Gaaf zeg. Ja. En dus ook die safari gewonnen. Die safari gewonnen. In de Beekse Bergen? Nee, dat was in Botswana en Zimbabwe. Oh, wauw. En dan zou hij met zijn vriendin heen gaan. En toen ging het uit en toen mocht ik mee. Want jij bent meegegaan. Ja. Wat? Ja. Dus dankzij het feit dat je foto's op het web kon zetten en dat het toen nog zo bijzonder was. Ja, ja. Maar goed, het is dus 20. Ik vind het fantastisch. Jezus. Dus volgend jaar mag je in Amerika een biertje drinken met het web. Ik zie het even voor me. Zo'n oude Next machine die op een barkruk zit. Ja, en ze hebben met dus een biertje ervoor. De Next machine hebben ze geloofd, die bestaat nog steeds. Die staat daar gewoon op CERN. Ja, die staat ergens in Zwitserland of op de grens van Zwitserland. Ja. Maar het mooiste is dat ze hebben het eerste webadres hebben ze weer gezorgd dat het weer werkt. Ja, die website die werkt gewoon, toch? Die werkt weer. Hij werkt niet. Er was wel een mirror van, maar nu is hij weer bereikbaar op hetzelfde adres. Op hetzelfde IP-adres? Want toen bestonden er nog geen namen, hè? Jawel. DNS werkte toen al? Hij had een URL, ja. Ah, okay. Dus de eerste URL, die werkt weer. Maar ik weet nog wel dat... Dat is prachtig. En dan hebben ze het oorspronkelijk... Ze zijn aan het proberen om het oorspronkelijke document daar ook neer te zetten. Ze hebben nu een versie... De laatste versie hebben ze. Nou, een versie. Ja. Ja, dus, ja, ik vind het nog steeds wel tof hoor. We werken daarvoor. Hè? Eigenlijk is het een soort van nieuw leven. Ja, het heeft het leven van iedereen die dit ziet veranderd. Ja. Dat is zeker. Ja, inderdaad, want anders kan je dit niet zien. Nee. Nou ja, dat. Nou ja, tenzij je natuurlijk bij de zitting bent. Hallo mensen. Ja, maar de mensen die daar komen doen iets met het web. Oh shit, ja, die weten dat via Twitter of Facebook. Ja. Damn you internet. Maar het dreigt in gevaar te komen, heb ik begrepen uit een discussie op Twitter. Wat? Nou, ik heb... er was een voorstel om bijvoorbeeld in HTML5... om daar DRM mogelijk te maken. Ja. Ja, dat wil... En er waren allerlei petities van mensen die daar tegen waren. Organisaties die er tegen zijn. Want DRM is de zaad van de duivel natuurlijk. Of in elk geval, dat zou het een bedreiging zijn van het karakter van het internet. Nou ja, dat is en dat vond ik wel ook een hele boude uitspraak. Kijk, wat Tim Berners-Lee ook beoogde, was een open web. Met open formaten, wat overal werkt. Dus dat vind ik ook zo mooi. Het web is... In principe is het responsive. Mm-hmm. Dus het feit dat wij nu pas beginnen met responsive websites bouwen... is eigenlijk alleen maar omdat we dat niet wilden. Omdat we het te moeilijk vonden. Yeah. Maar het was juist altijd de bedoeling, ongeacht de hardware... En de software die je hebt, moet je toegang kunnen hebben tot het web. Dat is het hele idee erachter. Zo'n transparante manier om informatie tot je dus te nemen. DRM is daar gewoon natuurlijk tegenovergesteld aan. Uh-huh. Dus dat is tegenovergesteld aan de principes van het web.
En ik snap ook helemaal, ik snap gewoon echt niet waarom de W3C zo graag wil dat DRM op het web komt. Want wat, het is niet zozeer DRM, het is een soort van plug-in structuur. Ja. En dan denk ik, we kunnen toch een plug-ins maken? Als je zo graag een plug-in wil, gebruik je toch lekker Flash? Ja, want dat is inderdaad, het lijkt er heel erg op dat ze dus niet zozeer DRM in de standaard willen doen. Maar wat ze zeggen is, er zijn partijen die behoefte hebben aan DRM. Ja. En wij willen een uniforme, of wij denken dat het fijn is om een uniforme manier om DRM te bedrijven in HTML5. En dus dit zijn de haakjes daarvoor. En de bedrijven die daadwerkelijk DRM implementeren, die moeten daar zelf nog software voor schrijven om dat werkende te krijgen. Ja. En dat zijn dus dingen als praten met een server om om jouw gebruikerskey op te halen, zodat je daadwerkelijk document kan kijken. Ja. Of streaming, dat het versleuteld wordt of wat. Nou, dat gaat inderdaad voornamelijk gaat het natuurlijk om video. Ja. Ja, video, audio, live dingen. Ja. Dingen waar mensen games nu, wellicht ook. Dingen waar mensen nu vrij veel geld mee verdienen omdat het live is of ja, omdat het niet op een andere manier beschikbaar is. Maar goed, ik snap. Er is een lang artikel van. Of je had eerst die petitie van een organisatie die voor een vrij web is. Ja. En toen heeft John Foliot, dat is een of andere figuur van de W3C, vaak nog een vervelend figuur vind ik dat, die heeft een lang artikel geschreven waarin hij zogenaamd dat stuk ontkracht. Oh. Ik snap het niet. Ik snap niet wat die man daar schrijft. Ik weet niet wat hij bedoelt. Ik geloof dat hij probeerde in elk geval van de nuance weg te halen. Of nee, de nuance er terug in te brengen. Ja. Van, de petities die gingen voornamelijk over van, hey jongens, we zijn net boven gekomen met HTML5. Ja. Hey, zeg maar, we kunnen eindelijk ademhalen. Alle vormen van media die we nu kennen, die zijn eindelijk op de manier hoe Berners-Lee het bedoelde. Ja. Geïmplementeerd. En nu zijn er mensen die ons weer proberen, of die dat karakter proberen in te kapselen met dingen die dus weer het moeilijker maken om content te krijgen. De vraag die ik heb is, waarom zouden we het willen? En dan is de dus heeft het web die partijen nodig? Ja. Of is het heel erg als DRM, als content met DRM erop, nou ja, ga dat maar lekker op aparte apparaten doen. Ja. Dat is een moeilijke vraag. Wat ik interessanter vind. Het internet bestaat natuurlijk voor een heel groot deel uit die rechthebbenden. Hè? Ja. Het wordt gesponsord eigenlijk door een heleboel partijen die daar die soort van eigenaar zijn van delen van het internet die het belangrijk vinden dat hun rechten dat hun content op een bepaalde manier aangeboden wordt. Ja. En dus inderdaad de vraag zo van, zou het internet dat willen? Ik vraag me af of dat wel bestaat. Of het web. Zou het web dat nou wel willen? Is misschien een wat moeilijkere vraag, want die bestaat uit consumenten. Ja. Daar is het antwoord vrij helder, want de consument die wil gewoon de makkelijkste manier, ja, om informatie tot zich te nemen hebben. Ja. En wellicht dat daar ook de sleutel zit van waarom ze het in de standaard proberen te zetten. Gewoon om het uniform te maken. Dus om ervoor te zorgen dat mensen niet zoveel moeite hoeven te doen om gedRM'de content tot zich te nemen. De keerzijde of het alternatief zou zijn dat bijvoorbeeld een heleboel spullen gewoon niet beschikbaar zijn. Op het web, ja. Nou, of via inderdaad proprietaire manieren, ja, zoals een Flash of een. Maar dat geeft toch helemaal niks? Ik zie daar het punt niet zo van in. Ik snap niet zo goed wat daar mis aan is. Het is een bedreiging voor het businessmodel van die mensen die juist die informatie willen aanbieden. Als je dat wil aangeven, als je het op die manier wil aanbieden, ja, dan is dat niet zoals het web werkt. Dus dan kan het niet op het web. Ja. Dus dan moet je dat met een plugin doen of met een eigen applicatie, whatever. Ja, precies. Ja. Dat betekent dat je minder makkelijk een geld app, verdient. Bijvoorbeeld. Simpel.
Je verdient minder makkelijk en minder... Ja. Dus dat is nou eenmaal... als je op het web wil, dan werkt het op die manier. Dus ik vind dat juist een van de mooie eigenschappen van het web is dat er dit soort dingen niet op zitten. Nee, goed, inderdaad. Ja, het staat ik snap eigenlijk, begrijp ik dat die hele... Wat we dat ondertekenen, ja, heeft helemaal geen zin gehad. Want de WTC trekt zich er toch geen fuck van aan. Want die zitten het ook helemaal... De WTC stiekem, is ook dat soort bedrijven. Die zitten het stiekem te doen ook. Hè, buiten de normale, gangbare gang van zaken. Mm-hmm. Om zijn ze nu ervoor aan het zorgen dat deze... Dat dit er toch in komt, ja, die DRM. Ze hebben dus, achterkamertjes politiek. Ja. Ja, maar, dus ze, maar zal ze gaan het... niet de gebaande paden af, maar ze gaan het nu op een andere manier doen. Maar we hebben het hier eigenlijk te lang over, want zo interessant is het niet. Wat veel interessanter is wat er deze week gebeurde. Ik vond het heel erg interessant. Ja, het is ook interessant. Maar er is op hetzelfde gebied is iets veel interessanters gebeurd, namelijk... Mozilla heeft samen met een andere partij een nieuwe video, een manier gevonden om video aan te bieden. Oh? Vertel. Alleen maar met JavaScript. Nee, wat? Dat kan helemaal niet, man. Ja. JavaScript is veel te langzaam. Puur JavaScript. En het is betere compressie, betere kwaliteit. En het is alleen maar JavaScript en je kan het... elk frame heel eenvoudig watermarken. Watermarken. Wordt dat watermerken? Ja. En watermerken, dat zie je nu ook steeds meer in e-pubs. Dat werkt heel erg goed. Dus mensen. Maar dat is dus ons logo over de content staat of zo? Of jouw naam, dat Pete Sneekers op elk frame staat. Ja, precies, ja. Maar dat doe je dan met JavaScript erin? Dat zit er dan echt in. Maar hoe werkt het? Want het laatste dat ik keek op in mijn browser is hetgeen wat mijn browser vaker traag maakt, is JavaScript. Dus en video en coden en decoden, dat heeft nogal wat kracht Flash nodig. Flash maakt het vooral traag. Maar het heeft ook kracht nodig. Het werkt, zal niet, nog niet overal werken, maar het werkt op alle browsers die WebGL ondersteunen. Ah, oké. Okay. Ja. Dus je kan er ook games mee op deze manier aanbieden. Maar puur met JavaScript. Dus er is geen enkele plugin nodig of plugin architectuur nodig. Nee. Of een proprietary codec, zoals met MP4 het geval is. Ja, H.264. Ja, het is gewoon... Maar er is een codec. Je hebt een manier nodig om video kleiner te maken of... Ja, nou ja, goed, de exacte details weet ik niet, maar het is elk geval... Nee, ik ben heel erg benieuwd, want dat zou inderdaad een hele grote stap kunnen zijn. Absoluut. Ook, al was het maar voor het weer openmaken van een video, beter openmaken. Want dan kan al die hele DRM-onzin kan lekker weg. Dan kan je het op deze manier aanbieden. Precies. Want waar de meeste mensen bang voor zijn, is dat je dus, of de meeste rechteneigenaren, die zijn bang dat je een complete aflevering van iets ergens vandaan kan plukken en opnieuw kan distribueren. Ja. Onder een ander model, of misschien dat je er zelf geld mee verdient, of juist helemaal niet. Ja. En streaming is daarin een tijd nog. Ja, nee, natuurlijk. Maar dat is de grap. Worden er miljoenen uitgegeven om dat te voorkomen, maar die miljoenen hadden ze ook kunnen uitgeven aan het makkelijker maken om het te kopen. Ja, inderdaad. Weet je wel, als je die miljoenen niet uitgeeft, kun je het product goedkoper maken. Het is zo'n. Ja, het is een strategie die ze hebben gekozen en die lijken ze nog steeds vast te houden. Het is een strategie. En wat ik er vooral zo vervelend van maak, is een strategie die iedereen, die ervan uitgaat dat iedereen schuldig is. We worden behandeld als iedereen mensen. Iedereen is kwaadaardig. Ja. En in plaats van iedereen is tof. Ja, en dat zijn terwijl, over het algemeen is iedereen gewoon tof. Eigenlijk wel, ja. Ja. Wist je dat? De meeste mensen willen gewoon aardig zijn. Ja, of de meeste mensen die willen gewoon mooie dingen zien en die willen daar best wel voor betalen. Ja. Zijn ook mensen die er niet voor kunnen betalen. Zoals vroeger nam ik alle muziek op bandjes, niet alles. Ik kocht wel eens een plaat. Ja. En dan namen mijn vrienden die platen op bandjes. Ik ook. En ik luisterde heel veel radio. Dat was ook gratis. Ja. Maar dat zagen ze dan weer als reclamemiddel.
is maar goed, die videocodec, dat is echt een super interessant iets. En wat ik interessant vond ook over die eigenschap van het web, hè, wat ik net zei, dat het web... dat het web is responsive uit principe. Ja. Ik vond het interessant, er was een prachtige presentatie van Brad Victor. Ja. Briljant figuur op user interface gebied. En die heeft een presentatie voor zichzelf online gezet waarin hij het heeft over computerkunst. Oh. Dus niet zozeer webkunst, maar computerkunst. Ja, ja. En waarin hij onderzoekt naar hoe computerkunst moet afwijken van normale kunst. En wat ik grappig vond, was dat hij met dezelfde problemen zit als waar ik mee zit met webkunst. Dat webkunst... Ja. Eigenlijk het mooie wat hij zei was... hoe noemde hij het nou? If there's no behavior, it's not native. Dus de, en toen zei hij, met Photoshop kan je een prachtige emulatie van een canvas maken. Dus je kan daarmee doen alsof je een schilderij maakt. Ja. Maar dat is geen webkunst. Of geen internetkunst. Geen computerkunst. Ah. Met After Effects kan je een prachtige emulatie van tv maken. Ja, ja, ja. Maar het is geen computerkunst. Want wat een computer uniek maakt, is dat je ermee kunt interacteren. En je kan de computer laten reageren op wat jij doet. En dat is uniek. Want dat had tv niet. Ja. En dat had... En dat is dus hoe computerkunst moet werken. En ik vond het zo lekker om te horen van dat ook andere mensen van andere vakgebieden problemen hebben met de producten van Adobe. Ja. Dat niet alleen ik ben. Ja. En dus ik heb daar ook een klein stukje over geschreven waarin ik zeg van if it's not adaptive, it's not the web. Dus dat, zijn quote verander ik een klein beetje. Hij zegt if it's not behavior, it's not native. If it's not adaptive, it's not the web. Dus als het maar zich niet aanpast aan waarmee het bekeken wordt, dan is het niet het web. Maar is dat, dat klinkt een beetje als een beetje semantische discussie die je dan hebt. Ik bedoel, juist in kunst gaat het toch ook over het verkennen van en misschien zelfs het ontkennen van de eigenschappen van het medium waar je kiest. Ja. Ik bedoel, er zijn zat kunstenaars die rotte bananen tegen een canvas hebben geworpen en dat kunst hebben genoemd. Ja. En dat het 3 weken daarna gewoon een smelly canvas is. Nou, tuurlijk. Dus tuurlijk kan je met... Alleen het, je kan met computers kan je canvassen maken. Ja, ik begrijp het punt overigens wel, hoor. Ik met bedoel, computers kan je tv maken. Er is iets wat computerkunst, of wat je met computers meer kan doen. Ja. En dat zou in elk geval in een soort van... Kijk, een van de uitgangspunten moeten zijn van een kunst... Als je een filmpje maakt, dan heb je een filmpje gemaakt. Ja, maar dat is geen computerkunst. Het is kunst die je hebt gemaakt met een computer, maar het is hetzelfde als tv. Hetzelfde als een animatiefilmpje. Met klei. Ben ik het niet helemaal mee eens, hoor. Okay. Want er zijn echt dingen die je kan doen met computers. Denk aan bijvoorbeeld gegenereerde zaken. Hè? Dus dingen die je echt die niet bestaan in het echte leven. En die je kan genereren. En natuurlijk moet je dat ergens op vastleggen. En dat is inderdaad, dan ga je een medium kiezen. En dat is in dit geval video. Maar, maar hoe het gemaakt wordt, dat kan niet tuurlijk bestaan. Tuurlijk kunnen we nu dingen maken. Tuurlijk kunnen we nu tv maken die we eerder niet konden maken. En tuurlijk kunnen we schilderijen maken of canvassen maken of foto's maken die we eerder niet konden maken. Maar het blijven foto's. Ja, klopt. Nee, het blijven, blijft tv. Ik vond het wel een mooie. Ik vind hem heel erg mooi. Als je mij vraagt, moet dat zeker in een soort van... als jij computer of webkunst wil maken... dan moet het respectievelijk interactief / responsive zijn. Ja. En ik denk ook zeker dat dat een van de... Dus als je als kunstenaar aan de slag wil met het web... Ja. Dan is responsiveness zeg maar het fijnste middel... of het fijnste eigenschap van het web waar je mee kan spelen. Ja. Het is hoe het in elkaar zit. Ja. Ja, inderdaad. Ja. Dus als je dat negeert, dan maak je niet, maak je niet volop gebruik van de mogelijkheden. Nee, het is absoluut. Zoals als olieverf gebruiken en het heel dunnetjes aanbrengen. Weet je, olieverf juist door die structuur
En door de klonten kan je daar iets bijzonders mee doen. En doordat het langzaam opdroogt of zelfs niet opdroogt in sommige gevallen. Dat zijn unieke eigenschappen. Daar doe je wat mee. Daar werk je mee als kunstenaar. Als je dat niet doet, dan is dat... Dan is het een beetje zonde van geld. Dan is het video of canvas kunst, maar dan op een computer. Ja. Dus dan... en dat is wel... Dat is op zich wel grappig. Hè? Ik bedoel, dat was met schilderkunst. Toen de fotografie werd geïntroduceerd, toen zeiden ze van ja, dat is gewoon schilderen, maar dan dat je daar een apparaat voor gebruikt. Ja. Het is een manier om een plaatje vast te leggen. Dat was ook wat ze deden. Hè? De eerste foto's leken op schilderijen, hadden dezelfde soorten composities. Ja. Hetzelfde geldt voor mensen film. Mensen moesten ook stilstaan, hè? Want anders deed hij het niet. Ja, anders had je blurs. Ja. Maar ook met film was het natuurlijk hetzelfde. De eerste video's, of de eerste video's, de eerste film, dat waren toneelstukken. Ja. Gewoon met een statief camera neergezet. Geen camerabeweging, maar gewoon puur een toneelstuk. Ja, ja, ja. Dat werkt natuurlijk. Maar later kom je er pas achter als je ermee speelt. Maar inmiddels, het web is al 20 jaar. We mogen er wel eens mee gaan spelen. Zo, echt wel. We mogen er wel eens wat mee gaan doen. We mogen het eens een keertje daadwerkelijk met die responsive gaan klooien. Het gebeurt wel. Hè. Dus, weet je, ik ben altijd heel negatief erover. En inmiddels gebeurt het echt hartstikke veel. Dus er worden echt wel mooie dingen gemaakt. Nee, maar het scherpzetten daarvan, dat is zeker ook wel erg... dat is belangrijk. Want misschien dat er zat mensen zijn zo, die denken van... Ja, maar ik weet niet wat nou hetgeen is wat ik nou met het internet moet. Ja. Wat mijn kunst tot echte, ware webkunst maakt. Ja. Ik ga trouwens even die camera eraf halen. Ja. Terwijl we verder praten. Oh. Doe dat. Sorry. Natuurlijk sta ik op alle apparaten. Iets beter dicht doen. Nou, en nog een beter. Zo. Hey, we zijn bij ons vertrouwde wasstraat. Ja. Tijd voor feedback, hè? Ook dan nog, ja. Ja. Even kijken, hoe gaan we dit ding neerzetten? Zo dan. Ja. Ja, of laten we eerst afrekenen? Ja, laten we dat maar doen. Oh ja, dan kan ik namelijk ook gelijk even mijn feedback erbij pakken. Eens kijken. Zonnebril niet op sterkte, niet handig met schermpjes. Oh ja. Plasticje over de achterwisser van onze voorganger. Hoi, ik wil de basiswas alsjeblieft. Zijn ze nou duurder geworden? Nee, met Kiki neem ik tegenwoordig de Titan Polish, want dat is de enige die met die zwabbers is en die wil... Okay. Maar Kiki durft dus weer door de wasstraat. Geweldig joh, je bent al twee keer geweest. Ja. Rondje mee? Nee hoor, dank je. Joe. Nee, ze vindt het helemaal te gek. Keren van plezier. Fantastisch, ja. Dus je hebt nu de schoonste afgerachte bak van de straat. Ja. Yep. Ja, ik ga gewoon... Die draadjes weg. Nu dus... elke week, dus één keer in de twee weken met jou. Oh, jezus. Oh, leuk. Hey, dit is nieuw. Of niet? Nou ja, goed. Ik weet niet. Hey, feedback, want we zitten in de wasstraat. Ja. Ten eerste, als jullie dit op het internet zien, dan heb je echt wat gemist. Want we hebben dus ook een live viewing, een sneak preview gehad. En voor als je bij de sneak preview zit, hallo! Hoi! Hebben we feedback gekregen van twee mensen van één reanimatie.
En die vond de quote van Vasilis van jou heel erg geweldig. Maar hij zegt niet welke. Oh, oké. Okay. En onze vriend Underscore DJ. Met SEO. SEO en toegankelijkheid. Ja, nee, hij zei van SEO is wel goed vrienden. Ja, ja, precies. Ja, maar SEO is geen persoon, dus die kan niet goed of slecht zijn. Het kan alleen goed of slecht toegepast worden. Ja. Maar dat te zijn. Ja. En onze vriend Underscore DDK. Ja. Met twee raar... ja. Hoe heet hij? Dave. Oh, Dave. Oké. Okay. Ja, ik zie alleen maar twee slashes. Als je kijkt naar die haakjes, dan staat daar Dave. Oh, really? Dave. Jeez. Ja. Nice. Ja. Die vindt dat we niet streng genoeg zijn over het kwaad wat IE10 heet. Oh? Ja. IE10 valt toch wel mee? Nee, dat was hij stuurde een link mee van dat IE Kills. Er is een website ergens die heet Internet Explorer Moord. Oké. Okay. Dus er zijn vrij uitgesproken meningen over Internet Explorer. Nou ja, Internet Explorer 6 en 7 en 8 zijn inderdaad wel vijandig geweest voor de snelle ontwikkeling van het web, dat klopt. Ja. Maar 9 en 10 zijn een beetje niks browsers, totaal oninteressante browsers waar je nauwelijks op hoeft te testen. Zeg maar, de middle of the road browsers. Het werkt wel en als het niet werkt, ja, who cares, dan ziet het er niet zo mooi uit. Maar dat zijn die mensen wel gewend. Want ze zijn gewend om met Internet Explorer te werken. Het is een beetje een meh. Ja. Dat hebben ze, kan je het zien als dat ze de achterstand hebben ingehaald in die browser? Ja, ja, absoluut. Nog niet, hè, want wat je ziet is dat ze een hele trage release cycle hebben. Ja, precies, ja. Dus de achterstand is snel weer. Ik heb het idee dat ze ook niet echt belang hebben bij om IE beter te maken. Jawel. Absoluut. Ze zijn heel erg bezig. Waarom doen ze dat niet? Dan moet het toch een fantastisch... Het is een hele goede browser. IE10 is een hele goede browser. Okay. Echt een hele goede. Gewoon, die kan je gebruiken. Ik zou hem niet gebruiken, want hij wordt langzaam geüpdate. Dus ik zou Firefox... Te langzaam. Ja, eens in een half jaar. Of net zoals Safari. Safari zou ik ook niet gebruiken. Maar is dat voor security of is dat... Laten we het nog even hebben over ons. Heb jij nog feedback? Nee, eigenlijk niet. Dat was het zover ik weet. Ik heb nog wel een feedback. Goede reacties op dat we een viewing gaan doen natuurlijk. Ja. Ik heb echt een bizarre feedback gekregen. Kom op. Nou, de meeste feedback ooit hebben we natuurlijk gekregen op het Rijksmuseum verhaal. Hè, ik zei dat het Rijksmuseum de beste website ooit is. Ja. En waarbij ik Q42 de hemel in prees als het beste nerdbureau. En ik kwam nu laatst, twee weken geleden ongeveer, kwam ik thuis na een vergadering van Frontiers. Yeah. En toen hing daar een bizar kunstwerk aan de muur. Mensen die mij kennen, die weten dat ik een hekel heb aan QR-codes en dat ik dat afschuwelijk lelijke dingen vind. En nu hing er een grote driehoek op mijn muur van, ik denk 7 bij 7 of 6 bij 6, weet ik eigenlijk niet meer. Maar in elk geval veel QR-codes. Ja, ja, ja. En allemaal QR-codes. Wat bij jou thuis aan de bij muur? Bij mij thuis aan de muur. Wat en Katrien, de naaste, die stond heel hard te grinniken. En die vertelde niet wat het was. En er stond en die punt, die driehoek, die wijst dan naar de woorden Rijks-Vasilis. Wat is dit? Echt, het ziet er mooi uit. Ja, het zijn dus allemaal QR-codes. Oh, wauw joh. Dus ik zei, nou ja, dan moet ik maar een QR-code scanner gaan. Want wie kan gemaakt hebben? Want Q42 kon het niet zijn. Nee. Want Q42 kent mij niet goed genoeg om te weten dat ik een hekel heb aan QR-code. Ja, precies, ja. Jij zit nog op de stoep, hè? Ja, ik zet hem hier op de stoep. Dus ik zeg, nou, wat zal het dan... wie zal het wel zijn? Dus ik heb een QR-code scanner gedownload, wat echt afschuwelijke stukjes programma zijn. Ja, allemaal precies, evil. Ja. Dus ik ben gaan scannen.
En al die QR-codes die linkten naar foto's van werken op, op de Rijksmuseum-site. Oh. Alleen het probleem was dat net op dat moment de site het niet deed. Het was gewoon offline. Dus oh, oeps. Dit is nou niet het. Weet je, ik wilde gaan uitzoeken wie het was. Ja, ja, ja. Maar goed, het blijken de mensen, de briljante mensen van Eend te zijn geweest. Ja. Wat inderdaad goede vrienden zijn. En als de, weet je, het had gedaan, dan had ik daar achter kunnen komen als de site het had gedaan. Met allemaal foto's van, of allemaal werken met komkommer erin. Of met Japans. En we hebben laatst Japans gegeten. En een kopje thee, van kom eens een kopje thee drinken. Super mooi, oh, fantastisch. Maar ook de mooiste onzin die ik ooit heb gezien. Dit is het gewoon. Wat een compleet onzinnig ding. Nou, complimenten dus. Ja. Dit is dus blijkbaar de manier om in de wasstraat te komen. Ja, gave dingen maken voor Vasilis. Maak een prachtig kunstwerk voor me. Ja, precies. Ja. Ja. Dus, hey, ik gooi even de camera erop. Ja, momentje. Zo, dan moet ik weer afkoppelen. Zo. Ja, echt zo gaaf. En het ergste is, ik liet dus zien, of het ergste, het was hilarisch. Ik liet aan Kiki zien, mijn dochtertje van 5. En kijk, als je een foto maakt van dit dingetje, dan verschijnt er een prachtig plaatje. Dus Kiki was helemaal enthousiast. Ze heeft een eigen oud X'sje waar ze zelf mee foto's maakt. Dus zij zat met haar oude X's, begon ze foto's te maken van... Oh, gaan we weer. Begon ze foto's te maken van QR-codes. Maar dat werkt natuurlijk niet, er gebeurt er niks. Of van die QR-codes bij ons aan de muur. Want ze hebben die mooie plaatjes zien, ze zijn enthousiast. Ja. Yeah. Oh. En gebeurt van alles hier. Dus met haar eigen fototoestel werkte het niet. Dus toen heeft ze, zei ze, papa, ik wil je telefoon. Met mijn telefoon werkte het wel, dat had ze gezien. Dus heeft ze allemaal foto's zitten maken van die QR-codes, maar het werkte niet. Want ze gebruikte natuurlijk mijn gewone camera. Dus, maar we hebben, zij heeft echt heel veel heeft ze ermee zitten spelen. De hele tijd maar. Maar Kiki? Kiki. Ja, ja, ja. Foto's ervan maken en... prachtig beeldje, Japans beeldje van een konijntje, wat ze echt zo mooi vond, dat ze de hele tijd foto's van maakte. Een hele mooie schilderij van een zwaan. Ja. Er zitten echt prachtige dingen tussen. Het is goed uitgekozen allemaal. Staat ook online, rijksvasilis.com. En daar kan je, daar staan alle QR-codes en die kan je dus scannen. Dus je moet dan van je beeldscherm... Je kan nergens op klikken. Oh, je kan... God. Het is echt zo ontzettend offline. Goed. Echt. Wat een onzin zeg. Maar wat ik mooi vond, was dat ik dus met Kiki liep ik laatst over straat. En er stonden busjes bij ons voor de deur van een of ander aannemersbedrijf. Mm. En daar stond een QR-code achterop. En Kiki van, oh, een QR-code! Ja. Kijk, kijk, papa, kijk, daar moeten we een foto van maken. Oh, wat leuk, joh. Dus ik zo, schatje, je gaat nu heel erg teleurgesteld raken. Want de enige QR-codes die mooi zijn, dat zijn de QR-codes bij ons thuis. De rest is gewoon lelijk. Ja. Nou, die was inderdaad heel erg teleurgesteld. En maar dan bedoel je waar ze naar wijzen of hoe ze werken of wat bedoel je dan? Ja, zij weet nu, als ik een foto maak van een, of zij dacht, als ik een foto maak van zijn QR-code, dan krijg ik een prachtig plaatje te zien. Ja. Het is een verrassing en iets moois. Ja, precies. En het is inderdaad een verrassing, maar nu krijgen ze dus een site van een loodgietersbedrijf te zien. Ja, dat is geen fuck aan. Nee. Oh, op geen enkele manier is dat tof. Ook een niet voor mobiel geoptimaliseerde site van een loodgietersbedrijf. Wauw. Sommige mensen snappen het niet. QR-codes. Nou goed. Maar die, ik ben er dus nu iets. Er bestaan fantastische QR-codes. En die hangen bij mij aan de muur. En je kan ze bekijken op rijksfacilities.com. Nou. Ja, en dat is het stukje onzin. Ik hou heel erg van onzin. Hè? Ik heb een website Love Nonsense, waarin ik schreef over onzin. Die heb ik een jaar heb ik daar niks gedaan. En deze week werd ik benaderd, kreeg ik een mailtje
van een Franse studente die onderzoek doet naar onzin op het web. Ja. En die had mijn site gevonden, heeft daar veel rondgeklikt en die vroeg of ze mij mocht interviewen. Oh, leuk. Echt hilarisch. Ja, natuurlijk mocht dat. Dus via de Skype? Nee, via de mail. Oké. Super leuk om me weer eens bezig te houden met onzin. Het was sowieso al iets wat ik, waar ik laatst mee zat. Van alles wat we doen heeft zin. Het is allemaal zo zinvol. En het, natuurlijk als je op het web werkt en als je designt. Design is gewoon het nuttiger maken van het content. En dus dat heeft superveel zin. Oh jongens. En dus alles wat ik deed de laatste tijd, of alles wat ik doe, dat heeft te maken met efficiëntie en met nut. Ja. En ik wilde juist me weer eens bezighouden met dingen waarvan het nut niet zo makkelijk zichtbaar is. Een ander soort nut. Hè? Bijvoorbeeld kunst, dat heeft een heel ander soort nut. En als je kijkt naar onze naar het cultuurbeleid van onze regering, huidige regering, dan zie je dat die een, als het geen direct nut heeft, het is niet meetbaar. Ja, als je geen kijkers hebt. Dan is het, dan, als het geen geld oplevert, dan is het niet nuttig. Dus dan doen we er niks mee. Dat is natuurlijk een. Ja. Ja, dat is. Ja. Ja. God. Ja, dat het niet gesponsord wordt. Hè? Ja, ik weet het niet. Dat is wel. Nou ja, het is een ander soort nut. Het is lastig het is te begrijpen. Ja, je betaalt het natuurlijk met geld van mensen. Dus ja, ja, het is een soort van logisch. Maar ik begrijp inderdaad ook heel goed dat misschien kunst ook echt voor de extreme niches bedoeld zou moeten kunnen worden. Ja, of het. En kijk, dus niet het inderdaad nuttig hoeft te zijn. Nee, het is een ander soort nut. Het is een andere maatstaf, denk ik, waar lang je het moet meten. Maar goed, ik vond het heerlijk om daar weer eens over na te denken. Ja. En om, dus ik heb besloten, ik heb verschrikkelijk veel geschreven de afgelopen week. Ja. En ik heb besloten om ook weer op Love Nonsense te gaan schrijven. Maar dat is toch wel een hele fijne site en dat is toch echt wel een heel fijn onderwerp. Ja. Onzin. Ja, ik probeer het ook. Zeg maar, mijn verzamelwoede van domeinen is eigenlijk een uiting van onzin. Nee. Ik bedoel, ik heb ook op een gegeven moment ging ik met een goede vriendin, Astrid, gingen we randomconsultant.com hadden we geregistreerd. Om gewoon maar al die onzin die consultants af en toe kunnen uit, inclusief ondergetekende, af en toe uit kunnen kramen om zichzelf enigszins relevant te maken. Ja. En dus dan heb je inderdaad, ja, nou goed, je kent de bullshit bingo terminologieën, nou, dat soort dingen die kwamen daar ook heel erg in terug. Ja. Maar ja, ik, onzin is goed. Onzin is belangrijk als je mij vraagt. Het is net als, er was op een gegeven moment zo'n TED-talk van een dame en die zei van doedelen is belangrijk. Ja. Dus als je in een vergadering zit en je hebt de neiging om zeg maar kleine tekeningetjes te maken tussen je aantekening, moet je dat vooral doen, want dat helpt namelijk bij het denkproces. Ja, ja. Net zoals procrastineren en luiheid, dat worden gezien als slechte dingen in Nederland. Nee, het is natuurlijk. We hebben hier een werkethos waarbij je hard moet werken. Ja. En waarbij het not done is om gewoon 6 uur voor je uit te staren. En nee. Ik vind eerlijk gezegd er heel veel waarde in zit om 6 uur voor je uit te staren. Dat lastig te verkopen. Maar ja, de vraag is, je hebt het over verkopen, maar het product wat je maakt, dat is toch belangrijk? Precies. Je moet producten niet huren en verkopen. En als mensen dan zeggen van, ja, kan je het niet in, kan je in deze, want ik zie een hele tijd niks doen. Kan je niet in de tijd dat je niks doet, kan je dan niet ook dingen, toffe dingen maken? Dat is nee. Ja. Want dat niks doen, dat hoort erbij. Ja. Of dat is eigenlijk de reden dat je het kan. Want ik heb het, toevallig heb ik het ook gezien. Wat probeer je? Ik ben even het spiegeltje. Oh, oké. Okay. Allemaal geluiden aan, aan die kant. Maar dat gaat over efficiëntie. Ik heb er altijd moeite mee gehad. Alles draait maar om efficiëntie en dat het economisch efficiënt moet zijn en meetbaar. Ja. Er zijn veel meer belangrijke dingen dan alleen maar dat. Daar ben ik het heel erg mee eens. En het is met name het
kwantificeren van het van succes. Dat lijkt, dus kijken er veel mensen hiernaar. Ja, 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 ja. Dat is eigenlijk, en gelukkig doen een heleboel van onze analytics vrienden en mensen die onderzoek doen naar hoe mensen het web gebruiken bijvoorbeeld, die doen ook onderzoek naar van wat mensen ervan vinden. Ja. Maar uiteindelijk gaat het er ook over dat hoeveel mensen vinden dit wel niet leuk. Hoeveel mensen vinden dit bruikbaar of kunnen er in één keer doorheen? En wee als er zeg maar een percentage wat met twee getallen te definiëren is, dat die afvallen, weet je wel? Want dat betekent dat de website plotseling minder effectief is geworden. Ja. En dat is heel erg naar, want dat betekent namelijk dat als jij enorm waardevol bent voor een ene niche, en je probeert die andere 20% noem eens wat er ook bij te halen, dan ga je plotseling ook minder mooi maken voor die ene niche waar je het eigenlijk voor zou moeten maken. Voor die groep mensen die het extreem fijn vinden. Want die gaan afhaken. Ja. Die gaan het minder leuk vinden. Net als Twitter. Twitter is eigenlijk te populair geworden. Twitter gaat nog steeds goed. Ja, het gaat helemaal niet weg. Nee, nou ja. Totdat er het volgende toffe ding is. Nou ja, maar ja, dat speaking, is hetzelfde, speaking of it. Hetzelfde met roken. Toen ik rookte, hetzelfde. Toen deden ze heel klein, was het telkens 10 cent duurder. Ja. Dus dat merkte je niet. Nee. En na 2 jaar, in plaats van 3 gulden voor een pakje check, betaalde je ineens 5 gulden voor een pakje check. Ja. Dat was in elk geval voor mij toen de tijd flink veel geld. Ja. Maar doordat je het telkens een heel klein beetje doet, merk je het niet. Nee. Maar datzelfde geldt voor Twitter. Die worden heel langzaam, steeds meer hufterig. Stel je voor dat we nou Berners-Lee uit van 20 jaar geleden zouden importeren. Is het niet Berners-Lee? Berners-Lee? Volgens mij is Berners-Lee. We zoeken het op. Berners-Lee. Stel dat we Tim zouden uitnodigen van 20 jaar geleden en een website zouden laten zien van Smashing Magazine bijvoorbeeld. Wauw. Wat zou er dan gebeuren als je dan hebt over telkens een klein percentage erbij? Ja, maar dit is toch, als je kijkt naar 20 jaar geleden, toen was het van, als we dan over de toekomst nadachten, dan dachten we nog in termen van vliegende auto's. Ja, wat zou die vinden? Maar in plaats daarvan hebben we apparaatjes die licht geven, waarmee we alle kennis ter wereld kunnen benaderen. Ja. Wauw. Denk je dat hij het zo zou zien? Dat hij zegt van, oh wauw, mijn droom is werkelijkheid geworden. Denk het wel, toch? Mijn doel is bereikt. Check. Denk het wel. Ja. Aan de ene kant is het gelukt. Het right web is het nog niet helemaal. Maar met dingen als van die gratis blogging tools is het toch in de buurt gekomen. Ja. Ja. Nou ja, het verdemocratiseren misschien is ook beter geworden. Maar Ik denk dat hij zich helemaal wild schrikt van alle zijdingen die erbij zitten. Van alle dingen die wij misschien en passant zeggen van, ja, ik weet niet of dat heel erg belangrijk is. Dat hij zegt van, holy crap, wat doet dit hier? Hij had toch nooit zich kunnen voorstellen dat het zo'n gigantische industrie zou worden. Het is enorm. Nee. Het is reusachtig. Ja. Dat had hij zich niet kunnen voorstellen. En dat ook commercieel. Ja, commercieel ook echt zo superveel. Hoeveel mensen zijn er wel niet afhankelijk van het web? Van datgene wat hij heeft bedacht. Ja, nou, ik helaas. Maar dat is met heel veel dingen, dat kan je je niet voorstellen. Dat is ook, je hebt een aantal stappen nodig om tot iets goeds te komen. Dus wellicht hadden we een periode nodig waarin we crappy websites maakten. Om in te kunnen zien dat we hoe je goede websites kunt maken. Ja. Wellicht. Ja. Ja, inderdaad. En af en toe is het een stapje naar achteren om erachter te komen dat het misschien geen goede stap was. Dat denk ik trouwens, om nog heel even terug te komen. Full circle over die DRM. Ik denk dat we erachter gaan komen of het wel of niet goed is. Ik denk dat de makers, als het echt rot is en het werkt niet, nou, dan gaan we het niet gebruiken. Maar als bijvoorbeeld zoiets wordt als Kindle, dat mensen denken van, hey, dit is relaxed. Ik kan gewoon een apparaat kopen en dan kan ik boekjes lezen. Weet je wat we niet willen? Is juist, ik wil niet nog een Amazon. Nee, maar dat is meer als futurist, denk je. Want je weet wat de consequenties gaat zijn. Mogelijk gaat zijn. Opgemaakt uit het verleden.
Maar je weet, dus ik zie maar, meer, het kan, maar het kan net zo goed een hele gezonde tegenreactie veroorzaken die het nog breder, nog vrijer gaat maken. En ik denk dat het af en toe gewoon nodig is. Nee, serieus. Ik denk dat consumenten en industrieën leren van de fouten die gemaakt worden. Nou, en dat we fouten niet moeten maken. Nee, dat zie je juist. Industrieën maken keer op keer dezelfde fout, omdat ze keer op keer uitgaan van de slechtheid van de mens. Het is gewoon keer op keer doen ze hetzelfde. Alleen maar DRM. Terwijl al jaren wordt bewezen, jongens, er zijn betere verdienmodellen. Ja. En keer op keer blijven ze op hetzelfde neerkomen. Al die grote producenten die weer een eigen web gaan verzinnen. Ja, nee, natuurlijk. Met elke keer opnieuw. Maar dat is toch schattig? Worden. Nee, zonde van het geld. Ja, nee, maar dat is hun geld. Nee, serieus. Hun geld? Ik betaal voor die crappy producten die ze maken. Ik koop, koop die crappy producten niet. Dat is zo het werkt. Nee, serieus. Ik denk echt dat... Ik geloof dat dat vanzelf goed komt. Ik geloof dat dat mechaniek... Nou ja, eigenlijk misschien is het net zoals dat bij grote bedrijven alle consumenten zien als potentiële dieven. Zo zie ik alle grote bedrijven als dieven. Ja. Niet eens potentieel. Nee, precies. Gewoon vanwege hun aard. Ja. Ja. Nou ja. Jongens, als dit geen discussiepunt is, dan weet ik het ook niet meer. En go. Tot Doei. Ziens.